De 22-jarige Christian Terpstra is grutsk. Goed hè? Zijn foto met zijn tattoos hingen ertussen. Hij komt al 26 jaar bij Cambuur. Een leven zonder de Ljoute voetbalclub bestiert er net. En dat is voor altijd op zijn lichaam te zien. De ene die zet een tatoeage van Route 66 en de andere die zet hem van een vogel waar hij van houdt. En ik hou van Cambuur. Ja, ik hou van mijn vrouw en van mijn kindjes en daarna Cambuur natuurlijk. Hè. 30 supporters hebben meewerken onder de tentoonstelling. Het is de club waar je het voor doet. Fotograaf Ronnie Yilderda zette de tattoos van de fans op de foto. Er zijn een aantal hele bijzondere. Bijvoorbeeld rechts onderin daar hangt een tatoeage die heeft bovenin de Oldenhoven. Daaronder het wapen van Leeuwarden, het logo van Cambuur, het wapen van Cambuur. En daaronder gewoon een heel stuk tribune getatoeëerd. Ja, dat is gewoon bijzonder als je dat voor je club over hebt. Cambuur had een soort fanatieke supporters die het benamen bij thuiswedstrijden van Svea Zwartje. Het stadion is het plak dat Christian Terpstra hem thuis viel. De volgende tatoeage zit er rond te komen. Ik wil het stadion, het Cambuurstadion, die zou ik er nog graag tussen willen hebben. Met supporters, met vlaggen. En, ja, maar dan moet ik wel een goede tatoeëerder uitzoeken die dat realistisch op je rug kan zetten. Het moet helemaal perfect wezen. Nou, en de rug die is nog niet vol, dus er kan nog heel wat Cambuur tekeningen of het stadion. Dit kan er nog bij. De foto's hingen van Joert al in het supportershonk Het Hetje in het Cambuurstadion. Nevens de fotograaf gaat het om gewone heiden met gezin die het Cambuur tattoo zetten litten. De clubleefde zit heel diep. Dus ik vind zelf ook dat het erg ver gaat soms. Maar goed, dat is clubliefde. En mensen die tatoeages mooi vinden en toevallig ook nog die clubliefde hebben, die laten dat zetten.